De vlagen in top en de taart op de tafel in het gemeentehuis van Smellingelaan. Daar kregen de twee broeren Peter en Govert van Brakel tegelijk een lintje, zonder dat ze het van elkaar wisten. Eerst komt Peter bij de burgemeester. Van Beckham prijzigt het de oud-korpschef van de politie Friesland en op dat moment nog op volle meer fronten actief. Wat ik ook vind is dat mensen die zeg maar heel veel vrijwilligerswerk doen, ja, daar heb ik altijd heel veel waardering en respect voor. Dus ik vind het uit die hoofden altijd mooi als die een onderscheiding krijgen. En ik heb hem ook gekregen. Ja, anderen moeten maar oordelen of dat terecht of ten onrechte is. Prachtig verzels, maar het is nog net klaar. De verrassing is grut dat broer Govert echt naar voren komen moet. Hij went het net in dragen, maar dat is regelen. Van Brakel wordt ekke ridderen. Vanwege zijn werk als radiopresentator bij de NCRV en de NOS. Twee broeren in één keer ridder en ze gunnen het elkaar van harte. Ik denk dat het heel uniek is, dat het niet vaak voorkomt in ieder geval. En ik vind het buitengewoon bijzonder, want hij is mijn oudste broer. En ik krijg met hem een lintje. Ik wist het van mezelf niet. En ik wist het eerlijk gezegd van hem ook niet. Totdat ik hem vanmorgen hier zag en zijn vrouw het mij influisterde dat hij geridderd zou worden. Ik begreep er niks van, want ik denk, dat doe je normaal altijd in de gemeente waar je woont. Ik vind het heel bijzonder en ik vind het ook bijzonder dat Amersfoort het goed heeft gevonden dat hij hier ook geridderd mocht worden. In Baat is het op een strit ernstig, maar in het dorpshuis een drokte van belang. Reden, een lintje voor het dorpsgenote Aukje Bergwerf. Want zij is een beetje de moeder Teresa van Baat en omstreken. Ze doet van alles voor het dorp en daar ben ze wies mooi. Maar Aukje Bergwerf is zelfs bot verrast. Toch krijgt ze een lintje en is er wies mooi. Ik was totaal verbaasd. Je kwam hier binnen, je zeggen al die meisken en wat toch je toen? Ik was echt ontroerd, aangedaan, ja. Ik snapte het toen natuurlijk wel, maar ik kon het niet beseffen. En zo wie het elke dag op een soort plakken in de provincie. Verrassing, maar champagne naai.